Mengde reacties op het besluit van Defensie om te kiezen voor een munitieopslag in de Kollumerwaard in het Noord-Eerste van uw provincie. Er komt er geen springtrein, waarmee explosieven oefenen wordt. Maar het is dus wel een vakasplak voor het opslaan van munitie. En dus de opluchting dat er net komt. Maar goed, er komt wel een opslagterrein. En wat daar de impact van wezen zal, daar ben nog een heel soort vraagtekens op. De lobby bij verschillende provincies, Defensie en gemeenten had nevens de actiegroep vertuten die in. We hebben goede contacten bij Defensie gekregen, staatssecretaris hebben gesproken, politiek in de omgeving, verschillende gemeentes en de provincies. Daar hebben we allemaal contact mee gekregen en dat is goed gegaan. Ik denk ook dat het heeft geholpen bij de besluitvorming, dat er geen springstoffenterrein komt, want dat is een zware opgave. Dat zie je ook, dat springstoffenterrein komt helemaal niet in Nederland, omdat eigenlijk nergens plek voor is. Daar gaat het om. Een stuk westelijker, de jonkende vleerbasis Ljouwert, is de stemming krek wat negatiever. Het nijs door het verlengen van de kwattere landingsbaan van de basis is ook onkaam op de Tjessingawei in Jassem. Gemengde gevoelens. Leuk is net natuurlijk, maar het is maar even altijd. Het heeft voor ons natuurlijk een hele grote impact als de baan wordt verlengd. Het is even de start en even een landing en dan is het weer gebeurd. We wisten natuurlijk dat er wat ging gebeuren. Maar dat het nu werkelijkheid is, dat is wel even een bittere pil. Ik ben bang voor de landingslichten die misschien hier vlak voor onze neus worden geplant. En ik ben bang dat ons huis onverkoopbaar wordt hierdoor. Ik ben gek op vliegtuigen en daarmee ben je kamer te wijnen. En zo kent voor een oor ik bij Hilde, dus dat weet je maar nooit. Defensie denkt net dat er vanwege het verlengen van de landingsbaan hoezen sloopt hoegen te worden.